Archimang, lukumang, nana sasa bayo koromo we wato seref tu. Anyunsu fu serana seipsa e karif ko luku e archi de prespartori. Sobuso, lek foude da we jere bepaalde geluid tapa achtergrond. Dat wan taki udena oso e mek a programma disi. Dat wan taki na back to the roots. Hoe het ook kan. Ja, dus met baru o di noord go met zuid, oost go met west. Fuko archi de tori. Die de, bra rut no de, vanwege bijzondere omstandigheden. En dan mi de, en dan me mekena oso. Omdat mi wan charu go ook toe, na wan pisi, pe akang. Dat wan taki, if i ben waka 3 biji stap, dan amus de mogelijk tak ima waka. De toestap ka baka, de horizont fika me kwa moro bigi wanga fesi. Sobuso na saipsa ti dena dei in mama sernang. Dus na pistor dati mo takang auti de. Taki ina libidisi asan taranga. Sang u komiti ano soube denki. De bigi sma wan tu bigi ma be go roka fransei. Dat de man me kwam kou na poku. De man tak foube denka no sa de. We na datip sa. Fa bun furus ma be denki tak asan be go. Ano so ego. A tru tak no tu de. Sma ab no tu. Dan i aba kofe dawan sei. Sociale probleem de. Skoro probleem. Alla des probleem dat de. Dat we onderken. Maar lek libisma im ap affair karak fu opot napu. Fu tak yere no mi wani mi wan mek moeite. En daarom mek ti de. Nana sasa bayo koromo mi tak me meka programma dis ti de. Mek alas mashi wan da kande sos ma beriken. Masargang be teju san ma enseref ne du. We me du. En na disi e hormit napu. En if aka hormit napu. Aka horu ala malaje na konderet nap ook toe. Na wani im wani. Pasensi na wan bigitori. En dan archi mga lukumang. Dan meku go luku. Archi. Wan tori. Fa. Sende mek mitaki. In mek wan stap ganga baka. Fi horizont. En foube denka de. Ano sabe de. Abe de wa hertrafasi. Da ko follow kapis dati. Nu over Suriname en over de ravage, de financiële ravage die daar is aangetroffen. Kun je wel zeggen inderdaad. Hè? Ja, wisseling van de wacht geweest natuurlijk. President Bouterse is vertrokken. En er komen steeds meer details naar buiten over hoe het land er inmiddels voor staat. En dat is niet goed. De nieuwe president Chan Santokki zegt dat voorganger Bouterse een miljardenschuld heeft achtergelaten. Santokki is woedend. Maar naast die financiële catastrofe zien we ook een hele sterke mate van onbehoorlijk bestuur. Ja, zo moet ik het noemen, ja. Onbehoorlijk bestuur. Nou ja, en hij wijst met deze woorden naar Bouterse. Zeer zeker, zeer zeker. Ja, hij wijst ook bijvoorbeeld op het feit dat de regering Bouterse op de valreep nog allerlei wurgcontracten heeft afgesloten, duizenden ambtenaren heeft aangenomen en salarissen heeft verhoogd. Sterker nog, de nieuwe president trof zijn eigen werkplek, het kabinet, zowat geplunderd aan. Computers en allerlei andere zaken waren verdwenen. Ja, en daarom wordt nu de anticorruptiewet ingezet voor een onderzoek. Ik sprak met journalist Ivan Brave over hoe onder Bouterse bijvoorbeeld werd overgefactureerd bij infrastructurele projecten. En een voorbeeld daarvan is dus het recente DC Bouterse Highway, een strekking van 9,3 kilometer. En die heeft maar liefst 65 miljoen Amerikaanse dollar gekost. En dan praat je eigenlijk over een simpele snelweg. Ja, dat is nog maar een snelweg. Maar er is dus 2,5 miljard euro verdampt. Ja. Een ramp voor Suriname. Met name voor de inwoners, de meeste inwoners van Suriname. Waar is dat geld naartoe gegaan? Dat is een grote vraag inderdaad. Hè. Die 2,5 miljard is de schatting. En niemand weet eigenlijk precies waar dat geld is gebleven. Wat in ieder geval duidelijk is dat er heel veel leningen zijn afgesloten. Met name bij suikeroom China. Bouterse gingen afgelopen jaar zelfs nog op bezoek. Nou is wel bekend dat veel ontwikkelingslanden aankloppen bij China voor een lening. Het Internationaal Monetair Fonds uitte recent nog zorgen over de miljarden die bijvoorbeeld Afrikaanse landen lenen bij China. En ook Suriname staat dus bij China in het krijt. En Suriname leende ook veel op de internationale kapitaalmarkt.
Zoveel dat het IMF in 2017 de ondersteuning stilzette. En er werd in Suriname zelfs meer geleend dan wettelijk was toegestaan. En wat was de reactie van Desi Bouterse? Hij wijzigde de wet op de staatsschuld, zodat de minister van Financiën vrijuit zou gaan. Die wet heeft als bedoeling om de Surinaamse samenleving te beschermen. Nu hebben ze effectief die bescherming weggehaald. En dat is 1. En 2, ze hebben de strafbaarheid van de minister van Financiën ook weggehaald. Ja, die minister van Financiën, dat was Gilmore Hoefdraad. Onder Bouterse was hij president van de Centrale Bank en daarna minister van Financiën. En hij is inmiddels op de vlucht geslagen uit angst om alsnog te worden vervolgd. Gesignaleerd in Guyana, heb ik Ja, begrepen. heb ik ook begrepen inderdaad. Ja, ondertussen is het wel de derde keer al dat Bouterse Suriname in economische nood achterlaat. In de jaren 80 was er eigenlijk aan alles een tekort. En eind jaren 90 was Jules Weidenbos president, maar achter de schermen had Bouterse heel veel invloed. En toen werd er een brug over de Suriname-rivier gebouwd met een torenhoge staatsschuld als gevolg. De brug heeft ook heel flink bijgedragen aan de inflatie. Dat ging allemaal ten koste van eigenlijk de gewone dingen waar mensen eigenlijk behoefte aan hebben. Dat is gezondheidszorg, onderwijs. Nou, nu weer economische ravage. Hoe komt Suriname dit te boven? Mogelijke redding, de vondst van 3 olievelden. Wat je zou kunnen doen, verkoop een van jouw rechten van een van die 3 blokken. En zo'n belang zou je 700 miljoen tot $1 miljard kunnen opleveren. Ja, en ook gaan Suriname en het Internationaal Monetair Fonds weer samenwerken. En de banden met Nederland worden weer aangehaald. Dus er is misschien wel een sprankje hoop. Dank je, Rob. Zo, dat doe je taki voor denki aan zo ade. Dus dan nou we gaan naar een trapisi in een pistor zou taki. Ja? No to lai in a kondere, usabi. Sociaal probleem, chimugas koro. Ala desandati, maye shitaki, granlanti, pe ama yepi e yepi. En de sansang a granlanti e seti, anolen agolen amoni. No, kweti. Na sang door eigen besparen, de sobuso, de bezuinig, bepaalde san sabe gebeur, ne gebeur moro. Dus in feite imsha san sotaki, efi babi, efi prani pchitaya wiri na wan sei. Da iba wan 10 kolu, de etak nee, a 10 kolu dis minego baya taya wiri wan mi ap ataya wiri, da mi ochibri a 10 kolu disi fu duwan terasani. Je verstaan. En zo je abisma die effect affecti en mek amuiti ala fasi. En daarom mi wani meku archi sawantera fesman etaki bikasma e kurutu ya bitrasma e sutfutu e suku elembonyo in okoro barafu. Maar gebruik u verstand. Want patiëntie na een gevaarlijk bijisani. En de regering die ze belooft sani, maar na safri, if je volgt, sago miti, komitanga no, fade setting, dat teku ailuku en jere. Met de VHP-parlementariër Mahinder Jogi spraken wij over de brandende issues welke thans zijn in de gemeenschap. Zijn deze issues slechts brandend voor de oppositie en deert het de coalitie niet of durft de coalitie niet hierover te praten? Hierover en over enkele andere actuele zaken spraken wij met VHP-parlementariër Mahinder Jogi. Zijn het allemaal issues die alleen de oppositie bezighouden of zijn het ook zaken waarmee de coalitie zit? Wij hebben als coalitie, en dit is ook in fractieleidersoverleg besproken, en vermoedelijk was meneer Parmeser ook daar, aangegeven dat er behoefte is vanuit de zijde van het parlement om over een aantal zaken te praten. Het ging om COVID, Ja, ook COVID. toch? Ja. Het ging om onderwijs. Ja, onderwijs is ook één. Ja. Het ging toen om de vermoedelijke aankoop van het terrein. Dat hebben wij aangegeven. Wij wachten niet op de oppositie. Wij wonen ook in Suriname. Wij weten ook wat er speelt. Alleen weigert de oppositie te geloven
En toe te geven waarom het zo is zoals het zo is vandaag in Suriname. Dus wij weten dat het volk het moeilijk heeft. Wij weten dat er maatregelen getroffen worden om het land te redden. En er zijn zaken die drukken, inderdaad drukken. En wij willen van die regering ook tekst en uitleg hebben. En die oppositie heeft natuurlijk een andere agenda. Men wil stemming maken. Men wil meer stemmen vergaren misschien bij de komende verkiezingen. Men wil het volk doen geloven dat het deze regering is die 15 maanden aanzit en heeft gezorgd voor de chaos in het land. Toch? Misschien willen ze dat, maar de realiteit is een andere. De realiteit is dat niet deze regering de oorzaak is van de ellende. En men gaat het niet leuk vinden, maar we gaan het herhalen totdat ze toegeven dat zij de oorzaak zijn van alle ellende. En zij zijn de oorzaak van alle ellende. Ik heb ze gezegd in het parlement, het zou goed zijn als jullie je mond dicht zouden houden en rustig zouden meewerken om maatregelen door te voeren. Rustig zouden meewerken om het land uit die crisis te halen. Rustig zouden meewerken om de maatregelen te doen uitvoeren. En samen met iedereen zouden helpen om te monitoren en te coördineren. Toch? Dus zij mogen vergaderingen aanvragen. Zij mogen issues hebben. Dat is helemaal geen probleem voor ons. Wij hebben ook issues. En die willen ook behandeld zien. En daarom denk ik dat die vergadering uitgeschreven is voor aanstaande dinsdag. Waar een aantal onderwerpen behandeld zullen worden. En gaande de rit, gaande de vergadering, denk ik wel, gezien de flexibele houding van de voorzitter van het parlement, wij ook over dingen die op dat moment dringend en belangrijk zijn, zeker zouden praten. Dit is niet mevrouw Simon, dit is meneer Marinus B., die altijd flexibel is en ruimte biedt aan iedereen om een bijdrage te leveren, ook aan de oppositie. En we hebben tijden gekend toen de voorzitter hier was, die kwam uit de partij van meneer Parmisser, dat we nauwelijks mochten praten hier en dat we zal worden uitgezet. Wij willen geen politiek bedrijven met zaken. Het volk heeft het moeilijk, de regering is bezig. De regering laat ook hier en daar wat steekjes vallen. Wij zijn kritisch daarover ook. Toch? Maar wij willen hebben dat de regering wel de ruimte krijgt om dit volk te dienen, het land uit de crisis te halen. Maar lukt het deze regering, nu 15 maanden verder, heer Joggi, daadwerkelijk om het land uit de crisis te halen? Ganesh, laat me je één ding zeggen. We hebben de jaarrede van de president gehad. We hebben de financiële nota gezien. We hebben gezien dat het begrotingstekort 2,6%, 2,8% is van het BBP. Een begrotingstekort dat vorig jaar in de orde van 18% was. We hebben tot nu toe geen steun gehad van het IMF dan datgene wat ons toekomt uit hoofde van de Spacing Withdrawal Rights vanuit het IMF. $175 miljoen. We hebben nog geen geld gehad van de Inter-American Bank. We hebben nog geen geld gehad van de Caribbean Development Bank. We hebben geen geld gehad van andere organisaties. Het is de regering gelukt in die 15 maanden, 14 maanden die zij aanzitten om het begrotingstekort drastisch terug te brengen. Dat is een bijzondere prestatie. Dat is een bijzondere prestatie wat meneer Bouterse 10 jaar lang, ondanks de riante startpositie met bijna $1 miljard als reserve bij de centrale bank, een koers van 2,80 voor de Amerikaanse dollar, ondanks die riante positie, toch, is het hen niet gelukt om begrotingsdiscipline aan de dag te leggen. Wat ertoe heeft geleid dat we vandaag in deze malaise zitten. En het is deze regering gelukt. Dus als u mij die vraag stelt, is daar het bewijs. Het terugbrengen van de begrotingstekort naar 2,8% van de BBP binnen 15 maanden is het bewijs dat deze regering in staat zal zijn om dit land uit de crisis te halen. Dat deze regering weet wat crisismanagement is. Dat deze regering elke dubbeltje omdraait voordat hij uitgeeft. Soms wordt het misschien te veel uitgegeven, om ook uitgegeven aan zaken waar het niet moet.
Dus ik ben kritisch wat dat betreft. Maar deze minister van Financiën is tot nu toe gebleken een van de beste ministers van Financiën te zijn in de afgelopen periode. Gaat u maar na. Hoeveel ministers van Financiën wij niet hebben gehad. We zijn begonnen met mevrouw Wendy Boudou. Daarna kwam mevrouw Weinerman. Daarna kwam meneer Andy Rusland. In één regeringsperiode 3 ministers van Financiën. Vanaf 2010 tot 2015. En daarna hebben we gehad Hoefdraad, die tot de dag van vandaag voortvluchtig is. Toch? En al deze 4 mensen samen hebben niet het beleid kunnen maken financieel wat deze minister Ajay Barsingh in die 15 maanden heeft gepresteerd. Dus ik geloof, als ik deze resultaten zie, dan geloof ik wel erin dat het deze regering zal lukken, regering Santoki-Brunswijk, om dit land uit de crisis te halen. Dat betekent niet dat we het nog niet moeilijker gaan hebben. Dat betekent niet dat alle problemen opgelost zijn. Dat betekent niet dat het volk geen offers meer zal brengen. Dat betekent niet dat alles koek en ei is. Dat betekent niet dat morgen de koers 2,80 wordt. We zullen hard moeten werken. Vol discipline, maar vol goede moed. En dan komen we eruit. Maar dat is net de vraag die ik je zou stellen, heer Jogim. U zegt al deze resultaten, maar de vertaalslag daarvan naar de praktijk, naar de gemeenschap. Want waarop de gemeenschap let, wat voor hun belangrijk is, dan zal u zeggen, ik blijf maar daarop benadrukken, maar dat is wat die gemeenschap zegt, heer Jogi. De vertaalslag daarvan zou toch terug moeten zijn bij de koers, bij de prijzen en andere zaken in de gemeenschap. De vertaalslag bij de koers zien wij. De regering heeft gedurfd om de koers los te laten. En de koers is al 4 maanden, meer dan 4 maanden stabiel. Dat is ook een prestatie. Dat is ook een vertaalslag. Was ik de president, dan had ik de minister van Economische Zaken, dan had ik minister Walden bedankt, zegt Jogi. Over de prijzen heb ik moeite. Ik heb hier ook in het parlement gezegd dat die minister van Economische Zaken, hoe je dat noemt, in feite heeft mina president dat Tamara met eigen vrouw, dat mevrouw, dank u wel voor uw bijdrage. Ik zou dat doen. Als ik de president zou zijn. Ik heb heel veel moeite. En ik ga volgende week een brief schrijven naar de president, dat mag u ook weten. En dat gaat om de prijzen van landbouwinputs. De boeren zijn aan hun lot overgelaten. Toch? En ik ga een brief schrijven naar de president waar ik een aantal zaken ga aangeven en ik een aantal aanbevelingen zal doen aan de president. Toch? Met betrekking tot de prijzen moeten we ook niet vergeten dat vanwege COVID, althans dat wordt gezegd, dat transport vanuit het buitenland naar Suriname, maar ook naar andere landen, enorm duur is geworden. Waar je een container uit China kon brengen voor $3.000, breng je vandaag een 40-voet container voor meer dan $15.000. En dat vertaalt zich natuurlijk. De handelaar, de importeur die dat brengt, die wil zijn waar verkopen. En hij is geen afdeling van het ministerie van Sociale Zaken. Dus dat zal gecalculeerd worden. Dat zijn allemaal zaken die meegenomen moeten worden, sowieso. Maar ik ben eens met u, daarom heb ik gezegd dat het niet morgen koek en ei zal zijn. Dat niet morgen de koers 2,80 zal zijn. Dat het niet zo is dat het volk geen offers meer zal moeten brengen. Het is moeilijk. We hebben een heel moeilijke situatie aangetroffen in het land. En natuurlijk begrijp ik dat die verwachting er is en dat vertrouwen er is in deze regering, in de president en in de vicepresident. En daarom mensen denken dat dingen erg snel en heel snel moeten gaan. Maar er zijn processen die zich moeten voltrekken en die hebben tijd nodig. Die koers zal naar beneden gaan, maar niet vandaag of morgen. Het is een proces. Het is ingezet met het loslaten. Het is ingezet met het buitenlands beleid van de president, waarvoor hij verantwoordelijk is. Praten met bevriende naties. Praten met financiële instellingen. U hebt gehoord, de president, het resultaat van het gesprek dat hij heeft gehad met de directeur van de Caribbean Development Bank. Waar de directeur van de CBI hem heeft toegezegd $500 miljoen praten. De resultaten die komen eraan. De president heeft melding ervan gemaakt. Dus nogmaals, wanneer het de regering gelukt is met eigen inspanning, en dit is die nuloptie. Met die nuloptie heeft het de regering gelukt. 1. De koers stabiel te houden.
de begrotingstekort terug te brengen naar 2,8%. Dit zijn grote verdiensten. En wat deze regering heeft overgenomen, het volk moet niet vergeten, is wij stonden tot aan onze kin, in feite tot aan onze mond in de blubber in dit land. Dat is wat Bouters heeft achtergelaten. Toch? Dus meneer Parmeser mag vergaderingen aanvragen, wij gaan meedoen. We gaan ondersteunen. We gaan alles ondersteunen. Ze mogen die vergaderingen aanvragen, we gaan discussiëren. Maar wanneer wij gaan aangeven waarom wij vandaag in deze shit zitten. 5 min 1,5, heer Jogi, is 3,5. Is de tijd jullie beste vriend op dit moment? De tijd is niet onze beste vriend. Maar de realiteit is namelijk dat wat kapot is gemaakt in 10 jaren, meneer Ganesh, kan je niet in 1,5 jaar herstellen. En toch zeg ik u, het begrotingstekort is teruggebracht, prestatie. De koers is losgelaten en is stabiel gebleven, prestatie, vertrouwen. En zo gaan we door. En we gaan tijd nodig hebben. Ik heb u net gezegd, het zijn processen die ingezet zijn en processen hebben tijd nodig. Toch? En we zullen het volk ook uitleggen dat ze een beetje geduld moeten betrachten, maar het vertrouwen moeten blijven hebben in deze regering. En is dat er nog, het vertrouwen? Het vertrouwen is er. En u hebt dat ook gezien. Toch? Dat mensen proberen, en het is geen arrogantie, dat mensen proberen allerlei dingen te organiseren. Toch? Dat je kan zeggen dat de politiebond bijna inbreekt op het kantoor van de president. Toch? En zich op een wijze gedraagt zoals het politieman niet betaamt. Toch? En natuurlijk is de regering zachtmoedig, want ik dacht dat er sancties zouden volgen. Jammer. Toch? Maar allerlei groepen organiseren zich, groepen mensen op. En het feit dat mensen niet aankomen, toch, betekent dus dat er vertrouwen is. Het feit dat de regering praat 15 maanden met de vakbeweging en er nu op 5, 6 punten overeenstemming is bereikt, zegt dat er vertrouwen is. Nogmaals, dit land hebben we overgenomen waar Bouterse verschroeide aardepolitiek heeft gevoerd. We hebben een woestijn overgenomen. Dat is wat we hebben overgenomen. Niks anders. Alles was vernietigd. En langzaam maar zeker bouwt de regering Santokki, Brunswijk dat weer op. De tijd is niet onze beste bondgenoot, maar de tijd gaan we gebruiken. En als het kort is, is het kort. Maar we gaan de tijd gebruiken om het land uit de crisis te halen. En als 1 termijn niet genoeg is, gaan we 2 termijnen aanzetten, gaan we 3 termijnen aanzetten. Maar we gaan dit land uit de crisis halen. Zo, dat doe je en luku shi apis dati. Dan mino apvoer torif te doen. Maar sami abif taki, die dena mi wande mi be verontschuldigd bra rutukba. Dus dat we begrijpen dat sami wan bejunu. Taki, u lobby a doti, luku ti demit nap jaso na tap doti. Na tap a doti, you e waka. Sorgu taka tankring. Sorgu taki a de netjes. En dat belangrijk. De etjes a blessie van doti toe. En dat wat van nou doe. Voor kafesi, voor juserefi, a persoonlijke, a geestelijk ophef. Voor hef juserefi, geestelijk op. Want if je den een morso omgeving, je zelf niet vir schwiti. Je verstand. En dat we gaan moro fara, lek van met taki, dan truus je anu in a grond. Pran wansani, make yourself economisch weerbaar. Lek van tak fa bostaya wiri, dat je chibratin kolu dat potawansi. Dat ataya wiri dat ogwe ni bere, bika teo dede, in ogwanga gudu, yogwanga bere. Agudu yo liba baka. Dus zij moest doen, zorgen dat in je bon voor vet comfort. En if je prani sani, en je is zeker dat zij prani geeft tumsi voor gifstoffen naar je eigen product. En die kan maken servi economisch weerbaar. En dat is belangrijk. Lek volgens don dat je jere voor bara sei. Anga de san dati dat mi wani archi maluku manana sasa bayo kromo dat mi wan meki uyere en shi taki ala fasi jule kleine man you kan behelpen serefi say sap do I kan do if na wiri e brei de brei wiri fi kan kafesi fi kan verdienen van 5 centi op een eerlijke manier if na nangara je poti de go pot nangara jisma
Wis na also is don I kan doen. Since je doen boom suma sabi af de bartak. Oh mi sabri nye pot nangara boom we gwe dape. De ego pot nangara. Oh Shirley brei wiri boom. Dati we beji. En ala de chinso e furbas kita. Da uka sorgu taki ukan duwan sani. En mi abuan poku fjono. En a poku sami wan jono. Na don't worry. Every little thing gonna be alright. Dus dat wan taki patiëntie. Na wan gudu tori. Na wan teranga tori. Maar efi overbrugging. Ei kon boom. En mining na masara dignity gambo. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, "This is my message to you." Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Saying, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, "This is my message to you." Meaning, don't worry about a thing. Worry about a thing, no. Every little thing gonna be alright. Don't worry. Singing, don't worry about a thing. I won't worry, 'cause every little thing gonna be alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. I won't worry. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Say, don't worry about a thing. Get up, stand up